Hey Big Geeks, tof jullie kijken naar een nieuwe review hier bij de Craft Beer Specialist. Vandaag is het tijd voor een collab tussen Falking Brew en Frontaal, of Frontaal en Falking Brew. De Learning Curve. Een Imperial Stout with Coconut and Hazelnuts. Ik was vanmorgen in mijn lokale bierwinkel en toen werd gevraagd: hey Lars, heb je interesse in een nieuw bier van Frontaal en Falking Brew? Nou, uiteraard heb ik daar interesse in, want zoals jullie weten ben ik Falking Brew gek en Frontaal mag ik ook graag drinken, dus een collab tussen die twee is waarschijnlijk nooit mis. Een Imperial Stout met coconut, met kokosnoot en hazelnoten dus van 10%. Kijken of er nog meer informatie op het blik te vinden is. Ingrediënten, water, mout, kokosnoot, hazelnoten, hoppen, tussen haakjes perlen, dus ik neem aan dat de hopsoort is, daar heb ik nog nooit van gehoord. En gist. Tof artwork, als zeg ik zelf, met de fiets en de lege bomen. Het is echt een beetje een winter-herfstachtige look in het artwork. We gaan hem eens openen en kijken wat deze stout precies doet. Oh, misschien is dat nog wel interessant. De canning date 21 oktober 2022 en de best before 21 oktober 2024, dus er staat 2 jaar voor. En dit bier, het is vandaag 11 november dat ik deze review film, is dus een kleine 3 weken oud. Wat eigenlijk best wel vers is. Voor een stout maakt het misschien ietsje minder uit, maar... Zo, die zit bommetje vol. Beetje vals spelen, maar goed. Hashtag proper glassware van Falking Brew. En we gaan hem eens inschenken. Zo, over donker gesproken. Super dik tijdens het inschenken. Mooi zwart van kleur. Ook niet doorheen te zien, super dik. Er stond niks van lactose trouwens op het bier, dus dan ga ik ervan uit dat er geen lactose in zit. De schuimkraag, moet je zien hoe dik. Het is al mokka kleurig haast voorbij, super donker. Echt een beetje hazelnootkleur. Ziet er super uit, kleine belletjes. Ziet er top uit in het glas. We gaan eens naar de neus, ik kan niet langer wachten, ik ben erg benieuwd naar het bier. Heel veel kokosnoten vibes. Ik krijg niet zoveel van de hazelnoten nog terug in de geur, maar de kokos die springt er echt uit. Echt. Ja, het is alleen maar kokosnoot eigenlijk. Het is alleen een pure kokos. Er komt ook geen koffie of chocolade of hazelnoot of dat soort dingen terug. De kokos drukt het allemaal weg. Dat heb ik nog nooit eerder meegemaakt in de stout. Nou ja, gezien we niet meer in de neus krijgen, gaan we gewoon eens aan de smaak. Ik ben heel benieuwd. Cheers. Wat een heerlijk bier is dit, zeg. Allereerst, als je een slok neemt, krijg je direct die hazelnoot. Licht gebrand van de mouten. En in de afdronk wordt die wat zoeter en dan komt echt knal de kokos erin. Ja, dat is echt geweldig. Goed plakkerig ook op de lippen. Heel dik bier dit. Ik ga ervan uit dat er geen lactose is toegevoegd gezien het niet op het blik staat. Ik ga ervan uit dat Frontaal en Falking Brew dat wel op het blik zetten. Super geslaagd bier. Echt top. Ik ga er ook niet meer woorden aan vuil maken. Het is wellicht een iets kortere review. Als dat jullie gewend zijn bij andere YouTubers. Maar ik ga gewoon lekker van het bier genieten onder het genot van een goede film op Netflix. Uiteraard ga ik dit bier een cijfer geven. Laten we eerst nog even een soort afsluiten doen in de zin van wat heb je allemaal in de smaak gekregen. Kokosnoot, hazelnoot, de gebrande mouten, de gebrandigheid. Melkchocolade heb ik nog niet benoemd, maar die zit er ook goed in. Geen koffie, ik kom de koffie niet echt tegen.
En ja, dat is gewoon top. Waar gaat dit bier mee eindigen op een tap? Zeker een 4,25. Ik vind het echt, dit is echt een top stout naar mijn idee. Ben je benieuwd waarvoor dit bier op een tap komt? Check hier beneden even in de description box. Daar staat de link naar mijn Untappd en naar mijn Instagram. Waar ik dagelijks bierfoto's en filmpjes plaats. Vond je dit een leuke video? Like hem dan even. Vond je hem heel leuk? Ving het belletje aan en abonneer even. Dan blijf je op de hoogte van alle updates. Dan zeg ik voor nu, tot de volgende review en cheers.